Welcome, Stenbok. This is je solenjaar Lezing. Ja, jullie zijn de eerste wat ik heb gedaan voor dit jaar. So, Stenbok, we gaan even kijken. Stenbok, in the month of January, February, March, there is positive energy. Expect some unexpected incomes that come binnen. Dat is zeer positief, oké. Sommige van jullie dat is getrouwd met een maagman, of sommige van jullie zakenman, some sort of problemen komen op in the month of March surrounding your financial status, okay? In the month of April, May en Juni hebben wij een situatie met een stiervrouw. Een stiervrouw had de waarheid niet gesproken. Een stiervrouw heeft beliggen en het sprak de waarheid niet, oké? In de month of May verwacht heel veel geld. In de month of Juni, je overkomt een situatie wat je boss, je supervisor, een ramman heeft tegen jou gedaan. Je overkomt dat probleem. In de maand van juli expect geld binnen te komen. De maand of juli, augustus. Je wint some sort of a rechtszaken. In the month of September. Mensen worden gepakt in een corporation institution for some sort of a fraud. Okay? Dus je kan een overheidsinstitution. Waar en ik ken ook verzekering, dat soort van ding. Iemand created a fraud en die mensen worden gepakt. Als we kijken, november, oktober iets over work. Zeg maar dat jullie Stenbok wil voor jezelf gaan starten en wil vanuit huis gaan werken. Ja, ga daarvoor, je gaat veel geld verdienen. In de maand van november, een koppel wordt gepakt voor fraude. Of een koppel wordt gepakt bij de overheid, de rechter. Een koppel is nou gezien voor hoe ze komen aan zijn geld. Dus er is iets met some sort of a rechtszaak. In the month of December, pas op voor een collega. Een collega dat is een vis, een boodschatter, een tweeling of een maag. Heeft gelogen en de collega wordt gepakt in de logens. Oké? Dus daar is een situatie op work dat gebeurt. Oké, so it's in the verleden surrounding some sort of a reisdocumentatie. Dat heeft te doen met de maakman. Deze maakman. Of ik ken voor jullie Stenbokman. Als je bent een Stenbokman van een andere plaats of another city. Some sort of a situatie met Stenbokman met auto dealership, that sort of a thing. Deze persoon auto dealership vergunning wordt gecanceld. Oké. Ook de reisdocument voor een kennis wordt gecanceld. Reisdocument voor een Leo wordt gecanceld. Reisdocument voor een kreef wordt gecanceld. Als ik heb gezegd, geen succes voor een ramman. Geen nieuwe start voor een ramman. Deze man heeft de waarheid niet gesproken. Deze man is gepakt. Deze man krijgt geen nieuwe start en geen vooruitgang. Mensen is van op de hoogte wat deze man heeft gedaan. A corporation institution gaat some sort of a legal documents terug aan jou gegeven. Omdat mensen recognize dat de waterman had some sort of a legal documents dat was niet voor hij. Oké, dus ik ken een waterman of iemand in een corporation institution access informatie dat was niet voor jou. Dan we zien de energie. Dit is wat ik heb gezegd. Wees voorzichtig voor een vrouw. Een boodschatter, een vis, een maag of een tweeling had de waarheid niet gesproken. Deze persoon wordt gepakt. Het is een collega van jullie. Deze persoon heeft gepakt. A corporation institution managers, die zien dat deze persoon sprak de waarheid niet. Dus daar is geluk in de eerste maand, in Januari. Oké, positief.
onverwachte inkomsten in januari. Verdriet voor een stierpersoon. Mensen recognize dat de stierpersoon had gewerkt samen met de criminal om heel veel geld te verwijden. Dan we hebben de energie van een brief komt terug. Een brief dat een groep mensen had gestolen komt terug. Verwachte financial stability. Als je gaat voor jezelf kan werken, dat gaat beter uitkomen voor jou. Mensen nou, vriend of kennis worden onderzoeken voor de defraud van heel veel geld. Een stier is zeer jaloers van jou, maar je overkomt de jaloers van een stier. Een stier en een maag. Een stier en een maag als soms soort van zwaar jaloers. Stier en de maag is zeer jaloers van jou. Dan hebben wij goed nieuws kom. Sommige van jullie gaat de rechtszaak winnen. Dat is zeer positief. Verdriet voor een koppel wordt kapot. Is zoiets als een organization, institution is nou achtergekomen dat de koppel create some sort of a chaos and create some sort of a fraud with de zaken. Mensen recognize dat een koppel gebruikt iemand anders informatie te runnen zaken. Je verwacht een eind tot een situatie. Je wacht. Je zit te wachten. Je hoopt voor zo'n eind voor een situatie. Verdriet voor een man. Een man probeert je te blokkeren. Een man creëert heel veel chaos voor jou. Een eind voor deze man. Ja, dit is wat ik heb gezegd. De groepen mensen zit je op te lichten om geld te nemen van jou. En je krijgt je geld terug. Ja, a corporation institution recognize dat een vrouw had de waarheid niet gesproken. Dus een van je collega's of a corporation institution recognize dat iemand sprak de waarheid niet. Deze persoon wordt kapot. Zoals als deze persoon kan best wel een corporation institution run. En deze persoon wordt kapot voor some sort of logens. Dus een positieve situatie. En Leo heeft sommige van jullie opgelegd. Je hoopt voor some sort of a verandering met een boodschapperson. Maar Leo had jullie heel veel geld opgelegd. En nou een onderzoek is aan Leo. Oké, een Leo of een vriend. Dus kan een Leo, een Scorpion, een stier. Een Leo, een Scorpion, een stier of een waterman. Heb heel veel geld opgelegd. Oké. Je krijgt je geld terug. Financial help komt binnen voor jullie. In de maand van mei, april. Moeilijkheid voor een stier. Sommige van jullie een stier wil terug. Nee. Je krijgt heel veel financial stabiel in je sixth house. Je dagelijkse leven. Dus is zeer positief. Heel veel financial stabiel. Victory and success. You overcome all obstacles in je leven, especially over work. Financial moeilijkheid komt tot een einde. Jullie, dat was opgelegd of iemand heeft geld genomen, je krijgt je geld terug. Oké. Zon in Stenbokseizoen. Dus je geluk is in de derde huis. Als je doet iets online of that sort of a thing, je geluk zit in je derde huis. Dus alles wat te doen met online. Work zit goed uit voor jou als je werkt vanuit huis. Oké. Een koppel wordt kapot. Een koppel had heel veel geheim. Een koppel dat je kent had heel veel geheim. Een corporation institution. Een koppel dat heeft een corporation institution, run a corporation institution, had heel veel geheim. Die mensen worden kapot. Oké. Oh, dus de positive energies. De positive energies over the year, zeg maar zo, is dat je overkomt de obstacles. Whatever rechtszaak, whatever onedelijk spelletje dat was gespeeld tegen jullie Stenbok wordt nou recht gezet in this solar year. Geld zal geen probleem. Mensen dat was opgelegd door een groep mensen, je krijgt het geld terug.
Oké. De sommige van jullie was opgelicht. Sommige van jullie was opgelicht heel veel geld. Je krijgt je geld terug. Deze mensen moeten best wel de geld even teruggeven. Nou, onverwacht geld komt binnen. Dus this is positive. Oké. Jullie komen achter dat iemand dat je was in some sort of a relatie of a connectie met. En hun familie of vrienden zijn criminal. Die zat slecht over jou om te praten. Je gaat dat achterkomen. This person is a waterman, weeskal of tweeling. Oké, dus het is een groep van mensen dat is connected met de waterman, weeskal of tweeling. Dat zit slecht over jou om te praten. Maar ja, maakt niet uit. A crave word financially op de grond. Oké, want a crave of iets gedaan. A crave of een Leo, of een weeskal. Crave, weeskal of ram. Crave, weeskal of ram. Moet best wel bankruptcy in dit jaar gaan doen. Je krijgt een honor voor een huge oplossing van de situatie dat was aan de gang. Jullie hebben het opgelost. En dat is best wel goed. Nou, sommige van jullie komen achter dat iemand is niet goed voor jou. Oké, en je gaat even weglopen van deze persoon. Je gaat de persoon ignore en block, omdat je recognize dat iemand heeft een slecht reputation. Zeer slecht. Voor sommige van jullie in de maand van januari, februari, maart, je wil een situatie achter jou laten. Iemand komt terug in de maand van april, mei en juni, is een nee. Word voorzichtig met de waterman, weeskal of tweeling. Deze persoon lacht in je gezicht, maar praat slecht achter je rug. Wees voorzichtig, je hoort dat iemand moet bankruptcy gaan vragen. En het is in de maand van oktober, november en december. Ik wens jullie een fijne dag. Namaste.